Likos Affine van der Wals is in februari uitrekkenen en toch dat ze nog mooi thuis bevallen koer voor de sluiting in mei. Ja, ik heb me er wel op verheugd. Ik bedoel, mooi een eigen omgeving, vertrouwde omgeving ook. Dus het wordt een heel wat verhaal nou. Want we zijn in Driesem. Klopt, ja. Dus hoe lang doe je er dan over voordat je in Drachten of Ljouwert binnen? Nou, ik draag denk ik ongeveer 24 minuten. Ja. In tegenstelling tot Dokkum, daar hebben we in 4 minuten. Dus ja. De verloskundigen van de praktijk die in het ziekenhuis zit, zeggen wel omkom dat de bette zwaardig afdeling jender teert giet. Een soort personeel had al oorwerk voen en dus is het rooster aast net meer rond te krijgen. Bij Eltse onstien de mem zal nou besjoen worden wet bevallen worden kind. Het zal inhouden dat wij meer vrouwen adviseren zullen om in het ziekenhuis te bevallen. Dat houdt dan in dat ze kiezen kunnen voor Nijsmellingen in Drachten of het MCL in Ljouwert. En wij als verloskundigen gaan dan ook mij naar Drachten of naar Ljouwert. Maar dat budget voor je dan ik een heel soort. Absoluut, voor ons betekent het dat wij meer onderwijs binnen naar Drachten en naar Ljouwert. Dus langere reistijd. Ja, en als je in Drachten of in Ljouwert binnen, ben je net hier op de praktijk en zul er dus geen achtervang wezen. Hoe komt dat? Nee, daar ben we nog druk met waanden. Wij willen een extra verloskundige hebben, zodat we wel een achtervang hier in het gebied hebben. Want dat is absoluut belangrijk. Bevallen in Ljouwert of Drachten in plak van Dokkum of thuis. Ik hoop gewoon thuis, ja. Dus in jouw geval zou dat nog kennen, maar dat verhoort het aan bol natuurlijk. Ja, het verandert wel, denk ik. Want je neemt minder snel de keuze om thuis te bevallen als het ziekenhuis verder weg is. Ja. Dokkum is mooi dichtbij, dus dat viel goed. En als dan echt nog naar een riedemast en ja, dan wist net wat er onderwijs gebeuren kan. Ja, dat is met de 4 voet. Maar ik geloof dat ik het hier nog in Dokkum rijden kan.